Hey, Sally and Elvis. Oh, what did you do? Jake. But the others are in the arena now, and I thought they can go there too. So you can play. Stay there. Hello? Hallo? Nee. That's all? Or are you going to play? Hey, Sally. She stands here to do this. Hey. Oh, some bite her. I think Reintje. Hello? He don't like the halter. Sorry, Elvis. Oh. Okay. Maybe Elvis did bite her. Hey, Reintje. Okay. Hey, Dolly. Oh.
Okay, I know what to do. Hey Elvis. Yeah, I think Elvis does it. The bite marks. Yeah, here's a colt. It's different than a filly. Okay. Oh, hey, Dolly. Oh, Dolly, her halter is not good. Come, Dolly, I help you. There? Okay, he likes it. Let's try this for Elvis. Sorry. Ah. Oh my. That's it? Okay, that's it. Sully, Elvis,
Reintje and Dolly. I thought this is maybe better. I don't know. Ah. Okay, I see that Reintje has already took off the fly mask. And it's on for about 5 minutes. But he also wears sunscreen, so hopefully that's enough for the sun. Oh. Teije is chasing away Reintje because these are his mares, I think. Hey. Hey. Goed zo. Hey, Rocky. Hallo. They don't agree with it, that there's a cat here. Sorry. And they don't like it too. Rocky. Hey. There are the fillies chilling in the sun. And it's a bit windy. Hey, Bella. Het Boukje. Yveske en Blomke. Hey. And what I don't get is why aren't they in the shadow? They think it's okay, I think. And here we have Glendy and Daisy. And Spidey and Peach. Teije en Reintje. Hey! I ordered some new things for Reintje. So hopefully that's better for him. We shall see. Sally and Elvis. And Reintje and Dolly. See you later. Hey Dolly. Hey Teije. Ja, Wat ben je aan het doen? ik ben aan het goochelen. En waar kan ik zitten? Daar. Oké. Nou. Onder welke zit het balletje?
Nou. Maar ik ga net zien waar ze onder die is. Oh, even opnieuw. Daar, dat is... Ja. En dat deze hetzelfde. Ja. Welke? Ik denk de middelste. Huh? Dan... Nou. Zit hij er nou met onder? Die kant. Ah, daar weer die. Die zit toch omgekeerd? En nou een oorspeeltje. Oh, oké. En dan moeten we dit bouwtje wel hebben. Oh. Simsalabim. Ja? En trekken we maar uit. Lukt net. Huh? Huh? Dus een neppe. Oh, die is net echt. Hè? Nou, knap allemaal, hè? Ik denk dat hij hier niet zo benauwd binnen wat het is. Ja, dat weet ik wel zeker. Zo, yes. Maar hoe kan ze kiezen wel waar hij onder zit? Nou, misschien jou is wel een teken. Dan gaan we haast even zien. Waar zie je hollen in het diep? Ja, ja, ja. Boukje, Yveske, Blomke en Bella. Waar zitten ze in? Yes? Ik denk in de middelste nog eens. Ja, dat denk ik. Je bent lekker fout. Nee. Denk. Ja, Ja, goed zo. jullie zijn het goed. Ja, die ene die het goed, Yveske. Ja, dus Yveske is de winnaar. Jee. Yveske vind ik leuk. Woepie, woepie, woe. Je het hartstikke goed, toch? Maar ik ken het echt over. Oh, Hoe moet het dan over? next. A show for Elvis, Sally, Dolly en Reintje. Zit jullie? Ik doe gewoon Elvis let echt heel goed op. Oh, ja, ja. Jammer. Oh, hij zit deze kant op. Ja, ja, ja. Het is gewoon goed. Ja, goed zo, Elvis. Je zit hier nog. Hoppa. Is voor goochelaar rit. Goochelaar Rits. It's Gaia's son. What? Yes. Is het klonken? Nee. Elvis. Zit die stroom op? Ja. Nee. Nee, daar net. Hé, op de andere kant wel. Ik ga dit even meenemen. Ik heb het mijn zin om te tillen. Oké, ik help. Pim, Spidey, Fut. Nou, Wat denk
ken ik toch dood? Ja. Peach, Spidey, Daisy en Glendy. Sim, Sabra, Bim. Weg is hij. Nou. En die Famke. Ja. Sim, Sabra, Bim. Zij is weg. Ja. Wij zitten. Ik heb deze bouncy en ik doe hem zitten. Hop. Nou, Zit hij? welke zit? Oh, Spidey rent deze kant op. Zul je dan deze kant bedoelen? Deze. Deze, die heeft een koe. Wow, Glendy wie dat? Dus ik ben het. Nou, ik zoek het nog een keer dan. Dat is nou maar Peach of maar Daisy. Deze, deze, die paardje. Ik weet net wat ze soort. Nee. Ah, jammer Daisy. Nee. Tadaa! Goed zo. That's Sully with her beautiful coat. Rocky. Hey. Kom maar. Hey Rocky. And I'm going to feed the horses. Hey Sally. Reintje. And Dolly and Elvis of course. Reintje. And Teije on. I always start on this side. It's for you, Dolly. Goed zo. Hey Elvis. So that's it. I hardly see him on the floor. Come, Rocky.
This is the first time I do this with Rocky. Oh, Reintje. Rocky. Well, that's it. Bye.